je daar, nigga? Moet je daar, nigga? Fuck saai. Echt niks te doen. We zijn hier een week. En fucked up. Heb ik niks gedaan, niks geleerd. Het is saai. Kijk wat die mannen gaan doen. Dat is kapot gemaakt en zo fucked up hier. Ja, weet niks aan. Fucked up hier. Hey, fucked up. Lá está o professor mexendo no áudio A6. Aqui tá nosso motor, que não faz porra nenhuma. Eu desmontei, montei essas porra aí mais de 10 vezes. Essas porra aí foi tudo eu que botei esse caralho aí, ó. Nada pra fazer agora. Motinha aí pra mamãe. Vou filmar ali o professor ali. Esse gordo aí de costa. Fucked up, man. Fucked up here. We krijgen rijst, soms. Is fucked up. Hier is de plaats van smoke mannen. Junkie. Is gesluit. Fucked up. Is alles fucked up hier. Ik wil muziek horen. Nice beat. Fucked up. Het is fucked up hier, de motor, fucked up, ja, fucked up. Alles is fucked up, snap je? Ik zit gewoon hier in de mooie auto, 20 inch. Dat is 20 inch, nigga, 20 inch. Snap je wat dat is? 20 inch, nigga. En hier, kijk, kijk. This pimp my ride hier. This pimp my ride. Ja, fucked up, man. Het is echt vervelend, kijk hier. Onze motor. Zie. Deze speciaal gemaakt, zie. Het is echt fucked up, man. Kijk, moet je... fucked up. Kijk, die krijg je. Deze is onze heroïne. Die is fucked up. Die is af. Kijk. Dat is... Ik weet niet hoeveel inch, maar fucked up. Zie. Hier misschien kan je niet veel doen. Maar kijk, het is fucking mooi. Zie. Automatisch. Fucked up muziek, goeie muziek en zo. Fucked up, cool man. Ja, weet het niet, kijk. Fucked up. Die dikke zak komt, zie je? Die doen niks, ja. Het is echt meidje, hij doet niks hier. Het is fucked up, zak. Echt fucked up, zak. Kijk. Die mannen van hout. Daar zijn die mannen van hout, man. Kom, my black nigga. This is my black nigga here. My black nigga. Dat is mijn broer. Dat is YouTube, nigga. Je bent gestoord. Echt fucked up side hier. Dit is mijn broer hier, snap je? Dit is de nigga. Dat zet op YouTube, hè.